Ik lees hier direct het gedicht O Musee en dat is een van de fjouwer terug beeldkunstenaar Machteld van Buren en mijzelf maken poëziemachines dat die te Sjenwest hebben in Tresor. En dit onderdeel winnen van het project Visual Poetry en dat hier ik een oorname, namelijk deze. Sst, hier fluistert de tijd. O Musee. Modder in de moelhalte van tijd, wut het wut, bij de zee in zezen onzeesbaar. Deze winternacht, de romte een orkestbak, dode kafonisch, onder het spiekerschrift van sterren in het schimmer hoe terp en kust. Immen kletteren bij het Sedikdel, een schiem verdwinnend, in de herta van da winde. En ik jijde het sisterin van het sliek, tocht in het café op Moddergat ondien Friesk, de taal op wij naar het museum. Het stee Persephone. En ook had er riet ik, terug sliepend en deden dwarpen de wouden in. Een waaien boeken de bjemmen. En in de brekkende toeken voer een zee ontstemmen, een zee ontdrinkelingen, zees de zee stampende reet onder Lampedusa.